Van mei tot oktober, zodra het mooi waar is, ben ik los. 8 mei ik van hier het eerste en nou, morgen hebben we het laatste. Als het goed is, dan is het gebeurd. Ik ben Ringens de Jong uit Gwijnde en ik maak altijd heen. Ik ben boer en mijn grote hobby 50 jaar lang is heen geweest. Altijd heen maatje simmers. Het uitdaging, de strijd met elementen. Als je heen maatje, dan moet je minimaal 3 dagen prachtig waren en dan kan ik heel mooi heen maatje. Maar dan moet alles mooi zitten. In het heen en piepsmoke, is dat net een gevaarlijke combinatie? Nee hè, nee. Het waait alleen nog te hut, het rookt net lekker op het heden. Maar het is wat geen stress. Ja, en die hudde wien is echt net handig, hoor. Nou voor heen net nee, want het waait alle kanten uit. Waarom kies je voor de oude aanpak? Dat na je goed, dat is toch volle makkelijker? Ja, het is makkelijker hoor. Ja, dan heb ik al lang geleden geweest. Maar ja, het is een uitdaging. En ik moet het altijd graag doen. En, ja, het moet je hobby wijzen, of het moet er net mee beginnen. Wat er mooi over hier? Dat giet. Overal heen, van marmotten, kaninen, geiten, schiep, moeren voor de kelen, hingsten heen, het gaat overal heen. En hoe lang gaan we naar Troint hier? Ja, geen 50 jaar meer. De grootste held hebben we nog altijd.